genomineerd voor de Ondernemersprijs Noordoost-Friesland 2014 en de felbegeerde Bonifatiusbokaal. Kelstein, Green Circle Farming uit Hallum. Ik ben Douwe Silstra. Wij zijn van melkveebedrijf, biogas en algenkwekerij Kelstein. Wij zitten in Hallum en wij koppelen alle drie bedrijven om elkaar en maken daarbij gebruik van de reststromen tot een hoogwaardig product. Ons bedrijf is uniek omdat wij gebruik maken van de reststromen. Wij zijn de enige in de wereld die dat doen en koppelen de reststromen van de melkveebedrijf, biogas en algen om elkaar en gebruiken dat weer in de feed en food en in de elementen om het uitkwam te splitsen. Daarmee kunnen wij verschillende onderdelen uit een alg winnen door middel van bioraffinage. Ondernemen in Noordoost-Friesland is voor mij gebruik maken van de ruimte, de agrarische omjouwing en hetzelfde water wat hier in de groen zit, waar wij de algen op telen kunnen. Wij winnen de ondernemersprijs omdat wij uniek binnen in de wereld in combinatie van melkvee, biogas en algenteelt en dit op een innovatieve en duurzame manier opwaarderen in een hoogwaardig product in de feed en food.